de John. Hij fietste van Calfortorp doorheen de Lichterstraat, zo'n 60.000 keer en dagelijks heen en weer. Hij was geen geld en hij had geen geld en hij hield niet van projectgeweld, maar valideren kon hij wel in hart en ziel. De Jo die sloeg zijn tenten op bij Maaike in haar team. En zolang geen auditor zich liet zien, was onze Jo de held. Een FDA kwam op inspectie naar onze FCC. Ons rookkanon dat deugde niet, het was niet goed gevalideerd. En niemand die de Jo zijn validatie daar nog begreep. En niemand die de Jo nog zag, die bij zijn BA zat. En 100 liedjes speelde in de Ludo's en harmonie. De Jo die zei vaarwel mijn vrienden, ik ga met pensioen. Dat in Amerika het niet verstaat, daar kan ik niks aan doen. De winter ging, de zomer kwam, het valideren was voorbij. En Jo is nooit meer teruggekeerd naar de Pfizer-wei. En niemand die van Jo hier nog iets teruggevonden heeft, behalve zijn trompetgeschal, want hij is niet dood, hij leeft. Jo Braas was trompetter in het leger van de John. Hij fietste van Calfortorp doorheen de Lichterstraat. Hij was geen geld en hij had geen geld en hij hield niet van projectgeweld, maar valideren kon hij wel in hart en ziel. Hij was geen held en hij had geen geld en hij hield niet van projectgeweld, maar valideren kon hij wel in hart en ziel. Valideren kon hij wel met hart en ziel. Ja, dus nog blijft tussen dan plikken, maar...